met leerkrachten, dus ik kan wel vinden dat ik het heel spannend vind. En ja, en Alex zegt, wij gaan het nu zien. 3, 2, 1, wij zijn Dave en Esther, we weten wat wij willen, we willen op een uurtje beginnen. Wij zijn Dave en Esther, we weten wat wij willen op een uurtje beginnen. We willen wat jullie willen, en samen met jullie en naast jullie wensen voor doen, en niet voor doen. We willen wat jullie willen, en samen met jullie en aan jullie wensen voor doen, en niet voor de doen. Steun en like, wil je wat winnen? Like en abonneer, dan doen we het weer. Steun en like, dan weten we wat we willen. Dus like en abonneer, dan doen we het weer. Oké, we moeten eigenlijk deze video. Ik hoop dat het heel leuk is. Als je het leuk vond, dan zeg een like, abonneer en later. Oh, en reageer. Doei!